Het woord van alle tijden houdt stand in eeuwigheid en heeft dat Jood en Heiden zijn lichaam toebereid. De Mare ongeschonden die eeuwen heeft doorboord, heeft weerklank nu gevonden in het hart dat hem behoort. Vast en zeker is de tijding nu aan ons geopenbaard. Heerlijk woord door alle eeuwen in verborgenheid bewaard, is ten volle doorgebroken tot wie luistert en gelooft. Profetie die ons ook uitzicht op zijn erfenis belooft. Profeten mochten spreken van de Ecclesia, zij die gelovig keken naar rijkdom van gena. Zij hebben steeds geschreven van licht dat komen zou, en door de geest gedreven voorzegt zijn woord van trouw. Vast en zeker is de tijding nu aan ons geopenbaard. Heerlijk woord door alle eeuwen in verborgenheid bewaard, is ten volle doorgebroken tot wie luistert en gelooft. Profetie die ons ook uitzicht op zijn erfenis belooft. De engelen begeren nu ook een blik te slaan in wat de Heer der Heren aan ons gaf te verstaan. Profeten in het verleden wier woorden zijn bewaard, zij dienen ons nog heden, ons is geopenbaard. Vast en zeker is de tijding nu aan ons geopenbaard. Heerlijk woord door alle eeuwen in verborgenheid bewaard, is ten volle doorgebroken tot wie luistert en gelooft. Profetie die ons ook uitzicht op zijn erfenis belooft.